Oh ja, dat heb je nog niet meegekregen. Maar Marloes die vertelde net dat je lag te stuiteren in bed. Ja, we willen natuurlijk weten waar dat mee te maken heeft natuurlijk. Hè. Maar dat heeft onder andere mee te maken dat onderzoek heeft uitgewezen dat koffie... Koffie is heel goed. Minimaal vier koppen koffie per dag is goed voor je hart en je vaten. Ja, dus, Marloes die zei van, dat wordt weer stuiter in bed, hè. Ja, maar, vriend verheugt het erop. Ja, maar ik drink cafeïnevrij. En als je dan weer teruggaat naar de cafeïne zoals wat wij hier hebben, ja, dan lig je echt... Maar weet je dat Gordon... dat weet nog niemand, dat moet ik even uitleggen. Over dat stuiteren gesproken. Gordon ligt in het ziekenhuis. Hé, Nee. Ja, hij heeft een hersenschudding, gebroken kaak. Wat dan? Toch. Hij probeerde een kangaroo te wippen onder een viaduct. Een enorm lelijk asociaal wijf. Echt zo'n echte nou, tokkie. Nou, nog maal vijf, maal zes, maal zeven. Maar ja, echt, verschrikkelijk. Die komt in de filiaal van de VNE binnenlopen. En schreeuwt in kinderen, twee kinderen had ze bij zich. En die schoppen en slaan. En die gastvrouw van de VNE... Hostess. Die begroet haar met de woorden... Goedemiddag en welkom bij Vrouw en de Reesman. Wat een mooie kinderen. Tweelingen. Waarop dat asociale pijnbril. Ja, kutwijf. Dat zijn geen tweelingen. De een is 7, de ander bijna 10. Ben je blind of zo? Vingerend dom rund dat je er bent. En waarom denk je dat eigenlijk? Waarop die hostess zegt. Nou, mevrouw. Ik ben niet blind. Ik ben niet stom. Maar ik kon me eigenlijk niet voorstellen dat iemand jou 2 keer heeft aangestampt. Prettige dag nog bij de tweeling. Mooie Theo ook, hè? Oh, Theo! Ja. Het kabinet heeft alle dienstauto's en alle chauffeurs moeten inleveren. Oh. Demissionair, hè? Ze doen alleen nog lopende hun zaken. Lopende zaken, en voor de rest mogen ze niks doen, hè? Koptelefoon valt uit elkaar. Ik zie het. Maar hemel zeg, stort in. Zuster Catharina vraagt op de nonneschool... wat de kindjes later willen volgen. Waarom praat je zo gratis? Dat is mijn uitvinding, hebben zij gedaan. Mag ik even? Ja, ik juist. Is er doorheen te priesen. Nee. Marietje, wat wil jij later worden als je groot bent, hè? En die Marietje die kijkt eraan en die zegt prostituee. Oh, ja. Bijzonder. Ja, en wat denk je, die Catharina, vuurrood hoofd natuurlijk. We hebben gedreigeld met helle vuur, met zweepslagen. Wat zijn jij daar? En die Marietje zegt weer, prostituee. En die zuster Catharina had opgelucht aan. Ze zegt, goddank, dank je dat je zei protestant. Nog eentje. Ja. Even kijken. Ah, ja, je bent er dan toch. Deze is in het Engels, hè? Oh, die moet ik even vertalen, hè? Nou, dit verhaal gaat over... Have you ever been guilty of looking at others of your own age? And then thinking, zo oud kan ik er toch niet uitzien. Ik zal het even vertalen, hè? Gebeurt het jou ook wel eens dat je naar iemand kijkt van je eigen leeftijd... en je denkt, jezus, zo oud zie ik er toch niet uit, hè? Zo'n beetje 6-1 aan Theo zitten. Ja, dat je denkt van, kom, zo oud kan ik er toch niet uit. Dit is het verhaal van Alice. En Alice die zegt van, ik zat in de wachtkamer... voor mijn eerste afspraak bij een nieuwe tandarts, hè? De new dentist, hè? Ja. En in die wachtkamer had hij al zijn diploma's opgehangen. Ja, en die Alice die kijkt en die ziet daar op een van die zijn hele volledige... naam. Eensklaps denkt zij terug aan die knappe, donkerharige jongen bij haar in de klas met exact dezelfde naam. Zo'n 30 jaar geleden hadden zij samen in die klas gezeten. Zou hij diezelfde jongen zijn waar ik toen in het geheim een beetje verliefd op was? Dat denkt zij dan bij zichzelf ook, hè? Ja, dat snap ik. Toen ze uiteindelijk binnengeroepen werd, denkt ze, nee... Dat kan nooit dezelfde zijn, deze kale, grijze man... met hele diepe, lelijke rimpels in zijn gezicht... was natuurlijk veel te oud om bij haar in de klas te hebben gezeten. Maar goed, toen hij klaar was met mijn tanden, dat schrijft hij Alice... vroeg ik van, heeft hij misschien op die en die universiteit weer gezeten? Ja, zegt die man, zeker wel, sterker nog. Ik was zelfs de voorzitter van de studentenvereniging, hè. Vraag ik aan hem wat grappig dat is. Dat is precies dezelfde school waar ik op gezeten. En wanneer bent u afgestudeerd? Hij zegt, in 1975. Zegt ze, dan is het toch zo. We hebben samen in de klas gezeten, hè? En wat denk je dat hij doet? Nou,
Hij kijkt me van dichtbij aan. En dan zegt die lelijke, kale, oude, impotente, gerimpelde, dikke reethebbende, loederige hondenkop tegen mij. Zo, en welk vak gaf jij dan? Zal ik er nog eentje doen? Ja. Is wel, ik maak het te lang hè, met de moppen. Vind je dat niet echt? Paus Johannes Paulus II komt langs in de Albert Heijn. Nou weet ik niet of ik dat moet uitleggen, maar Paus Johannes Paulus II, die was van Poolse afkomst. Ja. Dat heb ik in die tijd was hij paus en een beetje op privébezoek in ons land. En hij wilde eigenlijk gewoon net als iedereen eens even lekker boodschappen doen. Gewoon even lekker met je karretje door de supermarkt heen knallen. Een beetje de AH-voordeelknallers eruit halen. Lekker. Dus op een dag komt die paus dus met zijn winkelkarretje in de Albert Heijn binnen gereden. En niemand spreekt hem aan, ze herkennen hem niet. En rustig kuiert hij door de paden en paters. K-paden en vult ondertussen zijn karretje. Wat luister, schuift hij rustig aan in de rij bij de kassa. Legt alles op de band, steekt daarna alles glimlachend in die fijne tassen van de Albert Heijn. Betaalt de kassière en rijdt vervolgens met zijn karretje naar buiten. Niks aan de hand, niemand herkent hem. Totdat hij buiten op de parkeerplaats komt. Daar ligt een rode loper naar zijn auto. En er begint plots een fanfare te spelen. Paus Johannes Paulus II zegt verbaasd en ontgoocheld tegen de chef van de Albert Heijn. Ja, maar hier was het me toch helemaal niet om te doen. Ik wilde gewoon anoniem boodschapjes doen. Ik wilde niet herkend worden. En nu dit, waarom nu dit? Nou, zegt de chef van de Albert Heijn. Het gaat er niet om dat u paus bent. U wilde eigenlijk alleen maar feliciteren. Want u bent de allereerste Pool die onze winkel verlaat zonder iets te jatten. Zijn koppertje, Piro gaat Veronica. Hij is die melkkeus van zomertijd. Van 4 tot 7 gaan alle remmen los. Met de moppen, wat ruist er en is jij? De limmerings erbij. Ja, limmerings doen we natuurlijk ook. Maar ja, Bob, hè. Oh, wat hebben wij toch iedere keer nieuwe aanwas nodig? Die gaat neer, die rapper. Blijf ze mailen. Zomertijd, apenstaartje, radioveronica.nl.